Even kijken, ja, ik weet niet hoe de filmpjes is. Ik zie... Kun je dat zien? Kun je het filmpje zien? Ja. Oh, je nou niet meer. Oh, no. Nee, net aan het filmen weer. Leuk. Ja, maar ik bedoel, die mensen wil ik er niet op hebben. Nee. Bernie, hallo. Lach eens in de camera. Ja.